Goeie. Waar ben je ook met wanen? Nou, goeie. Ik ben aan het carbonade kappen. Je lees, ik zou in je toonbank deel. Jo, had hier een aparte winkel, hè? Ja, dit is een needwinkel. Een neetwinkel? Een needwinkel, ja. Hoe gaan we dit zo dan? We zijn aan het verbouwen. Dus omdat wij graag willen dat de verkeer terug gaat, hebben we een verkeer bij in zo'n mooie tenten staan. Per maar die tenten eromheen dan? Ja, dat wie de verbouwing van 3 maand. En het wie wat koud nu van de winter. Nou, dan staan we hier boeten door. Dus ik denk dat we maar een tent omheen. Dan wordt het nog koud, Ja. maar dat is goed voor het vlees. Nou, dat moet koud wezen. Je moet een 7 kwolling. Nee, van de winter even net, hè? Het begint dat we hier zien. Die winkelinrichters die dit hier uit Londen bij Holland had, die had ook al van zijn stier te zien. Zo gingen ze er nooit, jongen. Dit griest me jongen, eigenlijk. Ja, is dat zo? Ga je nooit een vinger ertussendoor? Ik ga ze altijd zien, nog gelukkig. Snijden vind ik mooi werk. Ja. Je gaat heel wat afsnijden. Ja, dat denk ik ook wel. Ja, En je zal ik nog even terug snijden, maar want die winkel moet al ja betalen. dat denk ik ook. Ik denk ook wel dat mijn honderdste tot snijden, maar nou. Zo volle kast het heeft.